Vanuit de Out of the Box TV-studio in Born is dit Dijken draait door Songstory met de levende legende Jan Smeets. We gaan kijken naar deel 1. De man achter Pinkpop, pionier van de Nederlandse festivalcultuur en icoon van de Limburgse muziekgeschiedenis. In deze bijzondere aflevering van Dijken draait door Songstory duik ik samen met Jan in de soundtrack van zijn leven. Welke nummers hebben hem gevormd? Wat klonk er op de achtergrond tijdens legendarische momenten? En wat raakt hem tot op de dag van vandaag? Een unieke songstory met een man die met Pinkpop een blijvende afdruk achterliet op mij en het muzikale landschap van Nederland. Jan, welkom. Van gewoon wel gewoon een plaat kallen, Jan. Jazeker. Ja. Jan, hoe is het? Goed, nou, niet goed. Ik ben 80, hè. Ja. En als 80 en half is, het best aan de andere kant van het leven, dan roet je naar beneden. Dan moet je dat moeilijk kijken. Ja, daar hebben ze ook long covid, hebben ze, hè? Wat bleef? Long covid Ja, hebben ze, hè? ja. Wat merk je daarvan? En, ik heb zo'n brainfog, zo'n schermgitter voor mijn gezicht. En ik ben veel slopperig. Ja. Gewoon vaak. En dan weet ik wel dat er reclame is van die bedden. En toen zei de juffrouw van, slapen, dat is het leven. Dat, je moet meer slapen. Ja, ja. Ja. En Jan, de hebt met de muziek aangeleverd, hè? Wordt het moeilijk om goed te zoeken? Nou, moeilijk wel, joh. Ik wou namelijk die jurkjes achter elkaar plekken in mijn gedachten. Ja. En dan, ja, dan kun je al direct goed me heel verheugd. Ik heb, moet ik voorstellen dat ik dat ik toch een fanclub heb gehad. En ik ben nog altijd president van de Peter en zo ook het fanclub. Ah, oké. En ik ga, als Peter Koelewijn dadelijk 84 is, ga ik naar de verjaardag in Zoetermeer. Oh, dat is wel leuk. Ja, dat is wel chic. Ja. Bye bye love, bye bye happiness, hello loneliness, I think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye sweet caress, hello emptiness, I feel like I could die. Bye bye my love, goodbye. There goes my baby with someone new. She sure looks happy, I sure am blue. She was my baby till he stepped in. Goodbye to romance, that might have been. Bye bye love, bye bye happiness, hello loneliness, I think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye sweet caress, hello emptiness, I feel like I could die. Bye bye my love, goodbye. I'm through with romance, I'm through with love, I'm through with counting the stars above. And here's the reason that I'm so free, my loving baby is through with me. Bye bye love, bye bye happiness, hello loneliness, I think I'm gonna cry. Bye bye love, bye bye sweet caress, hello emptiness, I feel like I could die. Bye bye my love, goodbye. Bye bye my love, goodbye. Bye bye my love. En de eerste plaat, Jan, dat worden de Everly Brothers. Ja. Bye Bye Love. Waarom deze plaat? Uit 1957. Ik ken alle platen van de Everly schrijven, ze worden allemaal schitterend. Los van het feit dat ik zelf een optreden gedaan heb in de Schouwburg in Sittard. En ik was de eerste die weer een optreden deed na de ruzie van beide broers. We hebben elkaar 10 jaar niet gesproken. En uiteindelijk ging het wel goed in de Schouwburg in Sittard. Ja. Maar ik kan zich voorstellen, de Schouwburg Sittard, dan denk je toch, of all places, ben ik. Met die Everly was, dat waren wereldberoemde mensen. Ja, ja, ja. He, want er zijn natuurlijk genoeg, wie heet dat,
Artiesten? Ja, tv-beelden geweest enzovoort. Oh ja. En ik heb een herinnering, toen leefde Phil Everly, Don Everly nog. En de Zuidse Dem, veel spreken samen met een van die, van Kaapvogel. Ja, hij wordt nogal geliefd bij Simon en Kaapvogel. Oh ja. Ja, dat. Ik ben nog naar een optreden geweest in Amsterdam. Ja. In die grote circuszaal. En dat was een optreden met Simon en Garfunkel. Simon en Garfunkel. Ja. En die hebben we in het voorprogramma. Ken je First? Wauw. Ja. Ja, dat is, zal ik nooit vergeten. Never ever. Dat is chic. Ja, we hebben een hele lijst met nummers. Hè. We gaan ze allemaal dadelijk één voor één af. Maar ik wil natuurlijk ook even persoonlijke vragen stellen, Jan. Ja. Want hoe bent je geboren? Wat bleef? Hoe ben je geboren? Hoe? Ja, nee, hoe? Welk dorp of stad? In Enekoes. Enekoes, hè? Er is geen beter dorp dan Enekoes. Nee. Ja, maar dat is flauwekul. Ik heb altijd gedacht dat ik daar zou geboren werden, maar ook het zou verlaten. Ja. Maar op een gegeven moment, ja, ik heb die ziekte, de corona. En mijn vrouw had op een gegeven moment de idee opgevat om Enekoes te verlaten en dan Zitter te verroezen. Moet ik dus zeggen, ik zou het nooit gedaan hebben als ik dan in een prachtig huis had gevonden. Ja, precies. We wonen bij het Vijverpark. Dat is toch een schitterende plek. Ja, mooie locatie inderdaad. Ja. Ja. En het is gewoon weer in de gemeente, hè, dus dat maakt niet zo goed, toch? De gemeente Sittard Geleen, dus. Oh ja, nu ja. Ja. Ik heb zelf metgewerkt aan de toekomstige herindelingen. Ik ben begonnen in de gemeenteraad van Lummerig, met 3 man. John van Dijk, ik weet de andere heet de weg niet meer. Maar in ieder geval in de gemeenteraad gezeten. En daarna heb ik in de gemeenteraad zelf gepleit voor de samenvoeging met Zittert. Ah, oké. Want ik vond wie die gemeenteraad van Lummerig deed, vond ik toch allemaal niet meer voor deze tijd. Mhm. En de belangrijkste persoon die ik daarvan kan onthouden is Bertha Wagemans, de toenmalige wethouder. En Jan, wie zorgt die jeugd eruit in Enegoezen? Wat bleef? Kent ze die jeugd eens omschreven in Enegoezen? Ik heb daar van alles uitgesproken. In die zin niet uitgesproken, maar ik ben wel heel snel bezig geweest. Ja. Ik heb een boek geschreven over de katholieke kerk. Oké. Hoe die zich misdragen hebben. Mhm. Hè, hoe ver nou moesten luisteren, wat er allemaal gebeurde. Mhm. Het pastoor Bastijn. Het is ongelooflijk, het is een boek over geschreven. Mhm. En dat speelde zich voornamelijk aan. Ik weet nog dat de tijd dat ik moest examen doen. En daar vond de meester van dat ik naar de Amberschool moest komen. Voor een man van de, blijkbaar, koos ik goed met de handen omgaan, weet ik veel, want ik kan me niks van herinneren. Ja. In ieder geval, hij wilde de Amberschool. En uiteindelijk ben ik op de Mulo gekomen. En ik was de enige die geslaagde toen dat zal ik nooit vergeten, die dag. Ja, dat is wel apart, ja. En wat voor een kind was zo Jan op school vroeger? Wat bleef? Wat voor een kind was zo vroeger op school? Nou, ik ben niet lastig geweest. Ik heb wel, toch, moet ik zeggen, ja, ik heb me echt gewoon keurig gedragen. Ja. Het is alleen de keren dat we naar de katholieke kerk moesten luisteren, wat we kregen, als we elke dag naar de kerk gingen, kregen we een prentje. Nou, die prentjes, ik kende niet meer vinden. Ik moet die ongetwijfeld nog hebben, want ik heb niks weggegooid. Nee, maar mis die na, dat was niks voor dich, Jan. Ik ben minstens naar geweest op een blauwe maandag. Ik snap dat je nog altijd gereed van. En heeft ze toen, wie ze jong was, ook al interesse in organiseren? Ik was direct begonnen. Ik heb direct, ik ging met mijn vader, ging al heel snel naar circussen. We hebben alle circus gezien, van Boltini tot en met Espanol. Alle circussen. Mijn vader wordt er gek van en ik ook. Mhm. En ik heb toen ook circus georganiseerd in mijn eigen tuin. Oké, Ja, ja. en ik heb nog Pien en de naast overgehouden van hoe te rek vallen. Dat flauwekul. Ja. Maar dat vond ik altijd
ik heb me ook altijd voorgenomen. Later als ik oud ben, dan ga ik naar het circus. Ja. Ik blijf niet in de ene koers, ik ga naar het circus toe. Ja. Nou, en toen kwam het moment dat we een hele hoop koers je nou doen. En van de een op de andere dag was er een fanclub van Peter en zijn Rockets. Oh ja. En dat Peter Koelewijn. 28 december gaan we naar zijn verjaardag. Dan is hij 85 al, oude rekenen met. Wauw. Ja, sommigen die weer oud. Ja. Dus, dat moet ik zeggen. Ja. Jammer van wat ik net vandaag hoorde van Dirk Dirk Sauer. Sauer, ja. Dat vind ik wel een heel intellectueel, een hele knappe mens. Ja. Ja, deze is er niet meer, helaas. Ja, dat klopt. En uit wat voor gezin komt zo, Jan? Wat deed bijvoorbeeld die pap voor beroep? Mijn vader heeft 29 jaar honger in de koel. Heel gewerkt. In de Mijn Moritz of een In de ander? Mijnmoorts. Ja. We hebben gesproken, ook niet toen is niet van DSM, hè. We hebben gesproken van de staatsmijnen. Ja. En mijn vader heeft 22 jaar. En we hadden het, ik moet zeggen, we hebben een positieve kant en een negatieve kant. De positieve kant was dat hij een beroep had, was scheethouwer eerste klas. En die verdiende groot geld. We hadden in Eindhoven de eerste televisie, eerste radio, eerste fiets, dat was geweldig. Oh ja, dat was ik. We hadden het allemaal. Ja. En dat was allemaal te danken aan mijn vader, die overigens, moet ik zeggen, ook nog een biebandje had. Dat was de beste boomsnoeier van het dorp. Oké, ja. Nou, en toen kwam er een tijd dat we hier naartoe moesten. En Joop den Uyl in Heerlen dat afkondigde. En het lullige wat kon gebeuren is dat mijn vader is dus net als een hele andere mensen heel erg achtervolgd. Alsof het nog altijd de oorlog was. Gewoon, hij mocht geen extra werk verrichten, anders kreeg hij dus een boete. Oké. En dat was een verschrikkelijke tijd, want ik heb dan heel vaak mijn vader moeten zeuken in de bomen uit snoeien horen ze het. Ja, dat was een verschrikkelijke tijd. De succes van toen wordt heel snel vergeten. Ja. Dat wordt toch wel heel bijzonder. Het feit dat die mijnwerkers, we hebben nu net die voorstelling gezien van het geluk van Limburg. Ja. In de Roodallenkerkrooi. En daar wordt vooral gewezen op de geschiedenis van Limburg. We hebben heel gebed gemaakt. En vooral Veer, de familie met de pap. Hij wou wel, we hadden niet veel conversatie, maar het feit dat hij wist dat ik sommige dingen deed. Bijvoorbeeld, ik ben vrij vroeg, ben ik manager geworden van Urbanus. En hij vond je toch zo ongelooflijk geweldig. Ja. Ik heb hem een keer metgenomen naar Tollenbeek, ze woonden waar ze nog altijd, in België. En dan zeg ik, pap, deze man, die weet het. Die heeft het goed gewonnen. En ik heb dat 40 jaar gedaan. En dat was een fantastische tijd. En hij vroeg altijd, Jan, zeg niet wat ze dan verdient. Vertel het degene. Ja. Want ze zijn allemaal jaloers. De hele wereld is jaloers. Ja, precies. We gaan naar de volgende plaat. En dat is Elvis Presley met Flaming Star. Every man has a flaming star over his shoulder. And when a man sees his flaming star, he knows his time has come. Flaming star, don't shine, flaming star. Flaming star, keep behind me, flaming star. There's a lot of living I gotta do. Give me time to make a few dreams come true. Flaming star, flaming star. When I rise, I feel that flaming star over my shoulder. And so I ride in front of that flaming star, never looking around. Never looking around. Flaming star, don't shine me, flaming star. Flaming star, keep behind me, flaming star.
Give me time to make a few dreams come true. Flaming star. One fine day I'll see that flaming star over my shoulder. And when I see that old flaming star, I'll know my time has come. Flaming star, don't shine on me, flaming star. Flaming star, keep behind me, flaming star. There's a lot of living I gotta do. Give me time to make a few dreams come true. Flaming star. Ja, Elvis Presley, wordt dat ook een voorbeeld? Ja, zeker. Of een held in de muziek? Oh, kijk, ja. Jammer dat hij ook zo vroeg doodgegaan is. Dat is gewoon allerlei complicaties. En geleefd geworden ook, hè? Wat bleef? En geleefd, hè? Ja. Ik moet wel zeggen dat die familie, die dokter en die vrouw, die hebben toch wel lang geleefd. Ja. En toch wel even zonnig. Ja. Maar dit was uit de film Flaming Star. Elvis speelde af en toe in films. Mm-hmm. Ja, dat was heel aandoenlijk. Dat was echt een tearjerker. Dat was van alles met. Ja, daar wordt er zelf niet zo trots op, hè, op zijn filmcarrière, heb je begrepen. Nee, zeker, maar ik vond het fantastisch. Ja, precies. En geen alledaagse platen, Flaming Star, maar het ligt wel inderdaad lekker in het geur. Wat wordt die eerste concert, Jan? Wat ze bezocht? Eerste concert, dat ik nooit vergeten, op Peter en zijn Rockets in de Grevenweg, hier in de buurt. In de, weet ook weer, zo'n brokkenzaal van Grevenweg. En dat zijn me vroeg gewoon van Grevenweg. Daar woonden die schoonste meisjes. Ja. Fantastisch. Ja. Daarom moest dat optreden plaatsvinden. Ik kom af en toe een man tegen. Die had een grote bouwonderneming in de Zittert. En ik heb af en toe me gevraagd, ja, dan met die foto's nog eens zien. Want hij staat op een van die foto's. En zo door achter die vrouw die aan het doen. En ik vond het fantastisch. Wat uitverkocht. Het eerste concert, dat was sensationeel. Er waren 600 kaarten uitverkocht. En iedereen deed met de pap aan de keertjes en de mama aan de garderobe. En oma, ik weet het allemaal niet. Iedereen werkte met. Ik zal het nooit vergeten. Ja. En daarna heb ik dat herhaald. Met de oude een paar Ludwig gesleept. Een meisje in Zitter, Jenny Groen hadden ze. En een jongen uit Eindhoven, Walter Brinkman. Ik heb die nooit meer gezien. Johnny Groenwald, die belde nog af en toe. Mm-hmm. Die is al 80 en... En hij had toen ook al die hit, Peter Koelewijn, Kom van dat dak af, of kwam dat pas later? Nou, toen ook die plaat, Kom van dat dak af. Nee, die heb ik direct omsingeld, hè. Ja, dat was meteen... Ja, dat was wel... Ja. Dat wist het wel. Koelewijn wist het wel. Maar alle jongens van van de Rockets, zijn allemaal een keer weer soes geweest. Allemaal een keer vlaggen gegeten. Oké, ja. Koelewijn heeft een pas geleden had voor een optreden voor Koelewijn in Landgraaf. Dan denken ze toch Landgraaf of wat plaatsen we gaan we nu kregen. Maar goed, hij wordt genuttigd. Ik weet nog wat hij gekregen heeft, best wel een aardig salaris. Hij wordt met iedereen. Alleen niet met de originele Rockets. Ja. Want er leeft alleen nog maar Klaus Buchholz, de saxofoonspeler. Dat is de enige die nog leeft, de rest is dood. Ja. Ja, Peter Koelewijn, ja, moet je voorstellen, dat is al, tijdens het optreden het alleen maar gaat over, ja, Jan, die is hartstikke rijk geworden, die Pinkpop. De hele zaal, zo is het Koelewijn, stel dat niet, gekke flap. Ja, precies. Peter gaan we straks nog draaien met Marijke. Maar voor op de volgende plaats Bob Dylan, Blowing in the Wind. Waarom Bob Dylan? Kijk, als er einde was van een gigantische grote man, die plotseling uit het niets opkomt, was Bob Dylan. En de voorstellen, wat heb ik met Bob Dylan te maken? Het eerste optreden heb ik gezien van hem in de Kuip in Rotterdam. 50.000 man, Bob Dylan. Wat een hero. Nou, vervolgens heb ik het hem zelf gedaan, notabene in de Roodal in Kerkrooy. Ah. Ik heb Bob Dylan gedaan.
Ik heb toen Urbanus was ook een fan van hem. En ik had Urbanus beloofd, jij gaat in de loge zitten. Een speciale plek. En die is er nog altijd, de loge in de Oordal. Kan je kijken naar Bob Dylan. En ja, wat een sensatie. Ja. Toen hadden we beloofd dat ik na afloop in de bus van Bob Dylan gesprekken kon hebben met Urbanus. Maar ja, we gingen na afloop naar de bus en de bus was toe. De deur was afgesloten. Oh. We komen niet binnen. Nee. Ik zal zeggen, ik heb me levenslang aangeleerd nooit opdringend te zijn artiesten. Artiesten zijn nummer 1 en veel zijn nummer 2. We hebben niks te vertellen. We kunnen blij zijn dat de artiesten medewerking verlenen. Ja. Nou, helaas, voor Urbanus hebben we niet mogen spreken. Maar we zijn nog altijd fan. En als het goed is, kunnen we in oktober naar Brussel en naar Rotterdam. En dan ga ik weer erheen. How many roads must a man walk down before you call him a man? How many seas must the white dove sail before she sleeps in the sand? Yes, and how many times must the cannonballs fly before they're forever banned? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many years can a mountain exist before it is washed to the sea? Yes, and how many years can some people exist before they're allowed to be free? Yes, and how many times can a man turn his head and pretend that he just doesn't see? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Yes, and how many times must a man look up before he can see the sky? Yes, and how many ears must one man have before he can hear people cry? Yes, and how many deaths will it take till he knows that too many people have died? The answer, my friend, is blowing in the wind. The answer is blowing in the wind. Dat was dan de enige echte Bob Dylan met Blowing in the Wind. Ja, Jan, hij is nooit op Pinkpop geweest, hè? Hoe is dat Erg genoeg. niet gelukt? Het ging dan net iedere keer niet aan de beurt. Het moest ook net aan de beurt komen. Nu ook, ik had pas geleden, had ik met de boeken van Pinkpop geregeld. Luister, ik kan het hebben, ik wil zelf Bob Dylan. En dat deed ik met een vriend van me uit Duitsland, Ernst Ludwig Hartz, die deed Duitse festivals. Langs de Rijn, Koenstraat en dat. En daar had ik het samen afgesproken. We gaan Bob Dylan doen. Nou ja, toen komt de gemeente Groningen en die zag van, oké, wij stellen ons garant. Bob Dylan moest 1 miljoen hebben, ik wou geen probleem. Regel het maar. Nou, niet dus. En heb je nog even een een vraag van een kijker. Die vroeg ook waarom, wie had er ook alweer, wat we hebben opzoeken, Neil Jan, waarom jij ook net naar Pinkpop is gekomen? Hetzelfde verhaal. Ja ook.
hetzelfde. Op een gegeven moment komt ze niet in de beurt. En dat is jammer. Ja. Helaas. Nee, ja, dat is er Maar niks zo heb aan. je natuurlijk verschillende. Kijk, ik heb grote mannen gehad als Fleetwood Mac. Hè? Maar ik heb... Paul McCartney, ja. Paul McCartney. Paul McCartney. Ik heb ook pertinent sommige mensen niet gewild. Ik moest je niet aankomen met Ozzy Osbourne. Wat een wierzak. Wat een druggebruiker. Ja. Daar moet ik niks van hebben. Nee. Nou, die is nu massaal begraven. Ja, die heeft blijkbaar toch een hele hoop fans. Maar ik word er niet kapot van. Vloed de Black Sabbath titel. Ja. Jan, wie herinnert zich de jaren 50 en 60 in Limburg? Kan je zich daar nog een beeld van maken? Nee, ja, ik was eigenlijk alleen maar bezig met Peter en zijn Rockets. Hè. Dat waren toen dat de highlights. En de rest, de opkomende Golden Earring. Ja, en Jan, heb je best zo toen ook bij het begin van Carna geweest in Eindhoven? Ja, heb ik opgericht. Kana, ook mijn naam. Ik moest dan denken, hoe moet ik dat een naam geven? Carnaval. Ja. Kana betekent plezier. Dus noem ik het Inns of Kana. Ja, festival. Zo gaat dat. Ik heb je ingefantaseerd. Ja, zo hebben we ook de naam Pinkpop bedacht. Ja. Dat is eigenlijk heel zingen. Pop op Pinkster, ja. Simpeler kan het niet. Ja, Pinkster dan Pop, hè? Ja. Ja. En, want wie vond je die artiesten, de naam Pinkpop? Heeft ze niet van, wat is het eigenlijk? Nee. Het was vrij vrij duidelijk dat er een serieuze organisatie achter zat. Ja. Dat ging in Geleen direct. Ik moet je voorstellen dat ik in de 10e Pinkpop in Geleen al 50.000 mensen had. En ik heb dat toevallig... In dat kleine stukje park daar, hè? Wat wil je? In dat kleine stukje park. Ongelooflijk. Ja. Onvoorstelbaar. Ja, dat zal ik nooit vergeten. Daar hebben we toch wel voor gedaan. Ja. En Jan, de volgende plaat van Peter Koelewijn, heeft hij ook een Carna opgetrooien? Jazeker. Tuurlijk. Ja? Iedereen, Koelewijn, Moncana, ja, ik kan het zeggen, de bedenkers, ze zijn allemaal daar geweest. Ja, super. De Ik plaat zit met heeft... de Golden Earring, het allereerste concert van de Golden Earring. In de tuin van Moncana Word toen, in ene Ja. zo'n café. Godverdomme nog aan toe. Het Golden Earring in de tuin doorgespeeld. Wat bedoel je? Het de Golden Earring in de... Nee, Oh. niet in de tuin, nee, maar ik heb het er met de managers in de pas geleden over gehad. Dat is nu weer manager, dat was toen dat hij ook een tijdje geweest, dat het gerommeld. En dat hebben we toen met die sterven van George Kooijmans. George Kooijmans over gehad. Ja, dat is wel het meest triestige Ja. wat me overkomen is. Ja, precies. We gaan het straks nog even hebben. We gaan nu luisteren naar Peter Koelewijn met Marijke.